jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... het is nou... Tomketiet. Ja. Jan en Joe haar mem riet de hut met de auto en we trot de politie op een foto zet. Dat klinkt het u ik wel een mooi spultje daar, maar net iedereen denkt er zo over. Ja. Tonke mandje altijd bleer, tonke meiding krullind heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. Flitsen. Jan en Joe, Tomke en Romke zitten in de auto. Jan en Joe haar mem zit achter het stuur. Ze gaan naar de winkel west om boodschappen. Mem shot op het klokje. Oh, wat is het al let? Heid komt al haast dus. We moeten gauw naar huis daar. Jan en Joe haar mem drukt het gas nog wat verder in. Ze vliegen over de dik. Wat gaan we lekker hut. Volle hut als bij Cornelia op een fiets. Ineens shot Tomke een luchtflits. Shit. Wat wie dat? Zeg dat, Jan en Joe? Wat hè? Ik zeg de vierlucht. Het tongert. Ik zo niet. En ik hier ik niet. Ai, jakkes. Daar zit een politie. Hij tot de hoorn omheen. Men moet ik wuiven. Hij wuift net. Hij zei dat ik stopje mat. Stop je? Maar we zijn nog lang net thuis. Jan en Joe haar mem zet de auto op een parkeerplek langs de dik. De politie komt op haar taar rennen. Jo, rieden te hut, vrouw. Wel 20 kilometer te hut. Ik wie hastig, sorry. Ik had er net onttocht. Jo krijg een bekeuring. Maar ik jo autopapier even zien. Mem helpt de papier uit haar tas. Tomke, Jan en Joe en Romke sjoggen naar de politie. Oké. Naar zijn jas, naar zijn pet, naar de riem, daar van alles omhinget. Handboeien, een stok, een pistool. Ja. Jan en Joe werd er bang van. Maar mem nou naar de gevangenis? Nee, ja. Je mem krijgt alleen nog een bekeuring. De hoest net bang te wijzen. Als de politie alles opskreun had, Kleer. mij mem weer verder rieden. Hoe weet de politie dat de hut rieden haast? De politie had er een apparaat voor. Als de hut riest wust flitst, dan maakt hij een foto en krijgt een bekeuring. Cornelia had ook een flitsapparaat. Daar komen foto's uit, maar geen bekeurings. Mem, mag ik nog even bij Tomke watchen? Mem kan dus de bij Tomke zien hoe zo uitzetten. Dan kom ik aan zelfs wel thuis. Goed, Yes! dan riet ik auto naar huis daar. Als ze bij Tomke zijn huis binnen, zet mem de auto stil. Tomke, Romke en Jan en Joe stappen uit. Zelf een politiebordje, Jan en Joe. Goed. Haast wel een politiepak en een pistool. Ik heb wel een politiepet. En handboeien. Ik ben de politie. Dat ben ik de politiehoen. Ik moet boeven vangen, goed? En ik ben de boef. Je moet mij pakken. Tomke draait gauw voort. De politie en de politiehoen vliegen achter hem aan. Ze hebben hem gauw vangen. Oh, shit. Nou mast in de gevangenis. Tomke bedenkt in Ian een oorspultje. Nou ben we alle jaar politie. Goed? En we moeten zien als de meesten ik de hut rieden. Dan moeten ze flitsen. Ja. Ik vrees of ik Cornelia haar fototastelbroeken mij. Dan is het krek echt. Oh, Cornelia is naar de bakker. Op een fiets. We mij het tastel vast wel even broeken. Ik weet wel wat het leidt. En ik neem ik een boekje mee. En een pennen. Even later komt Tomke mij de camera, een stukje papier en een pen waarom. We gaan bij de dik staan, goed? Ik flits de auto's. En ik jou ze een bekeuring. Ook gauw komt er een auto voorbij. Tomke drukt op de flits. De vrouw in de auto lakert. Stop! Je hebt een bekeuring. Stop!
Maar de vrouw riet gewoon terug. Hey, kom waarom? Betel je? De vrouw in de auto loekt haar er neert van aan. Tomke zit nog een auto rijden. Er komt weer een aan. Tomke liet het apparaat flitsen. Hey, Deze auto stopt het wel. Een man draait het rutje open en zaait leuk. Hé, wat ben het hier? Je moet aan mij schrikken. Ophouden met die rare fratsen. Lokkig riet de man al gauw weer terug. Tomke en Jan en Joe sjoggen heel sneu. nou, Dat hien ze net verwachten. ik wou net wetten flitsen. Anders worden ze wel leuk. Maar dan shot Romke Cornelia fietsen. Daar is Cornelia op een fiets. Cornelia, wat krieft net leuk. Tomke laakt het alweer. Hij doet het fototoestel naar Cornelia, dan drukt er op het knopje. Flits. Stop, Cornelia. We binnen plisjes. Krijgt een bekeuring. De fiets stopt te stoppen, dat mij net. Oh, Cornelia springt gauw van de fiets af. het spijt mij, Pliesje. Ik zal het nooit weten. Waar die flitst. Oeh, heden. Was een hele protte geld, betel je. Dat is net best. Mijn geld is op. Ik heb alles aan de bakken gedaan. Oh, hoe moet dat nou? Mast betel je. Beslist. O, sluiten wij die op. Ja, Je bent vol strenge pliesjes, ja. Maar, kan ik mijn koekjes betalen? Die heb ik wel. koekjes, ja. Cornelia jouwt ze alleer 2 koekjes. Dan pakt ze het flitsapparaat en ze zet de pliesjes en de pliesjehoen maar de koekjes op een foto. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Het rennen. Het rennen. Het rennen. Het rennen. Het rennen. Het rennen. Waarom rent Leonard zijn hut? Is er bang? Zitten ze nee? Leonard dochter sport. Het rennen jet erbij. Ja. Oh, Romke. Totdat Bijke een mooi keusje doet, betekent Pier en Marieke dat ze wel een circus beginnen kunnen. Maar dat is net zo makkelijk. Oh! Auw! Oh, Romke! Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een pamke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Weer een krek leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Circus. Hé Marieke, dus Bijke kan een keusje. Hoe? Wat kinder dan? Hij kan op dit krukje springen en dan rechtop zitten op 2 poten. Even wachten, hier. Ik moet eerst een stukje wast hebben. Zo, nou opletten. Bijke. Zorg wat ik hier heb. Ja, kom maar. Ja, mooi. En nou op het krukje. Hup. Ja, goed zo. En nou zitten. Doe maar. Braaf. Pootjes omheen. Doe maar. Ja, mooi zo. Wauw. Oh, knap hé. Kies wel mij in mijn circus. Ik kan hem nog wel meer keuzes leren, dan kunnen wij ons eigen circus beginnen. Ja, dat is leuk. Dat doen we. Ik kan wel op een kop staan. Nou ja, maar de voeten tjen de morgen dan. Wat bedoelst? Nou,
In het circus had ik acrobaten, dat ben ik dan. Dacht ik een keusje. En toen is wel clown wezen. Ik ben de beste temmer. Ik word. Neem ik eens Kotek mee. Dan is dat de tiger. Wat kan die dan? Misschien kunnen we hem ook wel wat leren. En oors zetten we hem gewoon in de kooi. Een kooi? Ja, we gaan hem een knienhok. Dat is toch leeg. En we hebben wel een tenten. Een hele grote. Dat wordt de circus tent. Hé, kom op man. Dat doen we. Machtig. Het is in een alleer actie. De grote tinten wordt opzet in de tuin, versierd met vlagjes en met linten. Het liek het al gauw een echte circustinte. Vooral als Pier er ook nog een groot boert vastzet met circus erop. Er komen stwolen in, kleden door de groen, het knienhok en nog een radio voor de muziek. Pier had in het hok een oud fietstelefoon, zonder speken. Dat werd de hoepel. Spring. Hij oefende het wel een urenlang om bijken er terug in springen te litten voor een stukje wast. Doe maar. Of een stukje cheese. Spring. Want Bijke had al 3 wasten op en meer binden net. Doe maar, Bijke. Maar dan kinderen het ook. Goed zo. Marieke oefent het onder wielers de hoorstoontje in de morren van het hok. Omdat ze er duizelig van is. De kat is de enige die geen nacht aan die keusten had. Die zit al een uren opsletten in het knienhok. Tje, kijk nog een onplakbiljet maken. Hoe vies het? Als je de kaartjes maakst, hing ik dit onder beem, bij de dik. Ik mag me nog verklaaien. Circus. Dieren en acrobaten. Komt tot zien. 5 uur in de tent. 10 cent. Mooi. Hoeveel kaartjes zal ik meidje? Toch eerst maar 15. Meer kinderen net in. We kunnen ook wel 12 vaststellingen aan. Dan meidje ik 30, oké? Oké. Om 4:45 is de tinte nog lang net vol. Alleen nog Pier zijn huid en mem hebben een kaartje gekocht. Lies, zijn lietse zuske, die mocht er vergezen. Die is nog maar 2. Nou, Marieke haar mem is net thuis en verder komt er ook net in het hekje terug. Pier zijn huid, die wordt wat ongeduldig. Als mij vreugdes komt ik er niet meer. Ik zou zeggen, de vaststelling kan wel beginnen. Ja, graag. Uw Lies die wordt al sloeg. Eerst valt ze nog in sliep en dan mist ze het hele spektakel. Nou, dat zou schande wezen. Oh zo, het zal wezen ook. Zowat denk nog even de goede muziek opzetten. Eén moment hoor. Ah, dat maakt jere. Dames en heren. Kinderen ook. Hooggeëerd publiek. Publiek. Stil nou, dat weet ik wel. Hooggeëerd publiek. Hartelijk welkom in Circus Mariepie. Mariepie? Wat is dat nou weer? Marieke en Pier, dat wordt Mariepie. Oh. In Circus Mariepie, zoals u ziet, met wilde dieren en acrobaten. Houd uw kleine kinderen vast, want we beginnen met een gevaarlijk dier. Bijke de wilde hond. Toe Pier, nou doe. Dames en heren, let op. Kom Bijke. Zo, op het krukje. Kom nou, doe nou. Was net? Ik geloof dat het er net zo volle nacht on had. Dames en heren, ik zal hem eerst door de brandende hoepel laten springen. Alleen voor deze keer brandt hij niet. Ongelukkig net. En hij springt ik net, ben ik bang. Kom maar, Bijke. Tja, stukje cheese. Doe nou. Doe nou, Bijke. Kom. Springen. Oh, jongen. Meneer bedoel ik. Dat best is prop zet. Die komt net met oorijn voor een stukje cheese. Nee, die had wel genoeg aan Joert. Alle net. Zal ik dan eerst maar? Stom beest. Hooggeëerd publiek, straks mag u de tijger aaien die hier in de kooi ligt te slapen. Zo wel uit. Hij had de knie al op, denk. Maar eerst zal ik op voor u treden met mijn handstand. Even die stoel aan de kant, want ik heb ruimte nodig. 1, 2... Marieke is wend om de hoorstoontje in de morren te maken. En nou docht ze het in de tintenstokken. Maar die binnen lang net sterk genoeg. De hele circus
circus tinte Stwatien. Oeh, stil maar, Lies. Het is goed, ja. Hast hij net 17? Oh, dit vond ik nou echt een belevenis. Er is geen circus dat Jim dit nadoet. Ja, en wij krijgen u zielt ook nog waarom, misschien? Want die vaststelling die zult nog wel net met trok in, denk. Nou, dat vind ik... Nee. Hoi, jongen. Jim had je een best in. Het wie mij gilt, dubbel en de Westburg. En we hebben Jood toch al een meevaller. Uw hoen, hoe geen niet meer. En ook maar net langer zoals hoor Sjen. Maar de tiger ik nog aan je blinder. Wees hoe die wezen. Die zit nog onder het tintendoek. Nee, de radio te harken. Hij zult daar wel op een nijsjere. Circus tent ingestort, medewerkers ongedeerd. Oh zo, daar hebben we eens bij, kijk al. Kom maar bijken. Dat is een bijzondere hoen. Ja, en Jim merk je, Jim ben een bijzondere band. Marieke? Als weer eens een idee hast? Dan vraag ik die om mij te dwaan. Doei! Ja. De stoepen. De stoepen. Ik vind het ook wel leuk. Ik ook wel. Nou, Patrick, zullen we dan nog één keer doen? Dan hoor ik een boek, ja? Patrick zit op de stoepen. Die broedt even steen. Die zult de dekkoe stekken. Maar is de auto scheel. Ja. Oerendiek, naar de orenkant. Sjocht naar links, sjocht naar rechts. Hou vast houden, want de dik is heel gevaarlijk. De dik is al zo druk. Wij willen net een botsing, wij willen geen ongeluk. Links, rechts, links, rechts, links, rechts, links. Links, rechts, links, rechts, links, rechts, links. Oerendiek, naar de orenkant. Sjocht naar links, sjocht naar rechts. Hou vast houden, want de dik is heel gevaarlijk. De dik is al zo druk. Wij willen net een botsing, wij willen geen ongeluk. Links, rechts, links, rechts, links, rechts, links. Links, rechts, links, rechts, links, rechts, links. Oerendiek is een hele toer. Sjocht naar links, sjocht naar rechts. Dan pas stek ik oer. Dan pas stek ik oer. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.